Dit is Derch de Bibel, eerste Kjennichs, program nummer 8. De Bibeltekst voor deze lektion is Kapital 13, vers 1, Derch Kapitel 14, vers 31. Wir haben auf viele Seiten hier im Alten Testament von was passiert, wenn Gott sein Volk nicht gehorsam wird. Paulus sagt in 1. Korinther Kapitel 10, wo Gott hat gehandelt mit ihre Vorväter, mit den Israeliten, wie sie sich haben von ihm weggedreht. In Vers 11 sagt Jesus das, all das passiert an Jana uns zum Vorbild, und es für uns geschrieben worden, da wir in der letzten Zeit leben, um uns zu warnen. Mein lieber Zuhörer, du und ich leben von deren Tag in der neutestamentlichen Zeit, der letzte Zeit, wovon Paulus geschrieben hat. Und wenn wir sind weitergeboren, dann haben wir den Heiligen Geist in uns wohnen. Der Heilige Geist, der uns Gott sein Wort offenbaren und gibt uns Kraft für Gott zu leben, ein sicheres Leben. Ich lade dich weiter an, nur das Programm zu horchen, um zu sehen, was wir von dir lehren können von Gott sein Volk im Alten Testament. Herr, ich danke dir weiter für dein Wort und bete, dass du das machst zu unseren Horten sein. Amen. Hier ist Prediger Elmer Remmer mit dem Programm Derch de Bibel. Nu vriend, we komen vandaag naar dat 13e kapitel in 1 Kjennichs. En we worden dat Kjennichsrijk bechecken in dem Kjennich Jeroboam, die aan een oproer tegen dem Rehoboam, dat noordelijk Israël Kjennichsrijk abstaalt. En de Kjennich Rehoboam had zekerlijk niet de wijsheid oder fijnheid dat zijn vader Salomo had. En hij was eigenlijk verantwoordelijk daarvoor dat Kjennichsrijk gespoeld wordt. En we worden de Kjennichs navolgen en beide Kjennichsrijks van ene zijde naar de andere. En proberen dat te geven zoals dat passiert. Dat heet, wonen Kjennichs top regeerde, hoe lang en zo wieder. Maar dat noordelijke rijk Israël wordt weggenomen worden en de gevangenschap. Dat rijk wordt weggenomen naar Assyrië. En dan meerdere jaren later wordt dat zuidelijke rijk Juda weggenomen naar Babylon. Dit is in einem zin niet een zeer interessante poort. En doch, als ik in de Bibel zo weer dat zo, dat een van de opgaven dat ons gegeven wordt, weer de Kjennichs aan beide zijden uitwendig te leren, en door zijn een deel. Dat weer niet ligt die alle te behouden, en dan ook nog hoe lang die regeerde en zo wieder. En dan zullen we ook weten of de goede Kjennichs waren, of de slechte. Voor dat noordelijke rijk, weer dat poort niet zwaar, wils die waren alle slechte Kjennichs. Daar weer niet één eentje, die een goede Kjennich weer. Niet plus dat schijnt zo, als van ene naar andere slechter worden, bezet, wordt ooier en ooier. En dat zuidelijke rijk, dat Juda Kjennichsrijk, wäre door een paar van den ene zeggen kan dat die goede Kjennichs wären, vielleicht 5 oder 6, en die ongeveer 200 jaar, dat Kjennichsrijk bestaan bleef. De overige am zijde wären ook slechte Kjennichs. En dit is een dunkle tijd voor gans Israël. Wat had zult, een goldene tijd zijn dat aanvangt met Dooft, en dan Salomo, wanneer ze weer dem Herr gehoorzaam geweest, weer nu een tijd, waar dat schijnt bloos immer schlimmer wordt met bezit en jetse dienst. En zal hier dan vielleicht ook voorts erwähnen, dat het ook zo weer in andere landen te die tijd mangt de andere nationen ram aan. Door weer veel godloosheid en die tijd mangt mensen. En je kunt dat nu ook vragen, niet zo? Hoeveel goede presidenten had die nationen te deze tijd gehad? Hoeveel goede zijn er nu? Meer zo, er zijn niet veel geweest in de laatste paar 100 jaar. Vielleicht sogar irgendwo in de wereld. Wat dit zo schlimm maakt in Israël en Juda is dat de licht hadden van Himmel, van God. Zij hadden een openbaring gehad van God. En ihre verantwoordelijkheid weer dan anders als de meeste nationen ram aan. Meer zo dat onze nation heeft ook meer verantwoordelijkheid als vele andere. Wils we hebben ook meer licht, en dem dat we God zijn woord hebben en onze ene spraak. En dat wordt in veel steden vlietig gepredigd. En doch is er zoveel bezig, sogar in onze regering. En dat is zo zeer schade. Nu wil ik een beetje terugchecken naar Salomo voor een stoot, en een beetje wat grondleggen voor wat nu komt. Waarom wordt dat Kjennichsrijk getrand?
Waarom 2 Kjennichs met eenmaal? Waarom wordt Salomo, die zo wijs weer, met eenmaal zo'n noor zijn? Maar jij dat niet scheen aan een noor te nanen. Maar dat is eindelijk wat hij weer am eind van zijn leven. Dat is wat passiert. Hier weer een man die een bijzondere goof van dem Herr God gekregen had, over dat Kjennichs te regeren. Aber die wijsheid die hij houdt voor dat, neemt hij niet aan voor zijn eigen persoonlijk leven, en zekerlijk niet in zijn geestelijk leven. Hij houdt je wesse goede principe, je wesse goede grondlag, die am helpen en goede regeren te zijn. Aber dat is goed te zijn, dat sogar ziemlich kort nadem, dat hij Kjennichs wordt, deed hij niet dat jetsendienst ganz afzaaien en zijn eigen leven. Want behouden haast, als hij Kjennichs wordt, weer door valse religion maakt dat volk. Aber hij deed niets door wegen, hij leed dat toch. Hij weer niet standhaft door jegen. En dan vang hij aan verschiedene te doen, dat een teken weer van veel hebben goed. En dat bracht verschiedene, dat bloos voor plezier weer, zoals scheep naar verschiedene steden schikken, en open een pijhonds terug te brengen. Die hadden geen mening voor ergens zes wordt, als bloos plezier. Salomo weer aangesteld als Kjennichs en Israël, dem Herr God te verherrlichen. En wanneer ook niets aanrecht is, met open en pijhonds dergweg. Doch, wanneer een mens aangesteld is, dem Herr God te verherrlichen en alles, dan kan zo'n dat bloos voor plezier is, zeer boot een mens te grond brengen. En dat is een leid dat schijnt met Salomo passiert. Door weer gewisse zwakheid in Salomo, dat Sprecherboek, deed Salomo zijn wijsheid bewijzen, aber dat Predigerboek bewijst zijn noorheid. En dan is er wat zeer interessanter, en dat is dat in de Kronikenbeken, waar deze Kjennichs geschicht van een beetje andere hinsicht beschreven is er niets slechtet van Salomo oder van Doof beschreven, bloos dat godet, dat geestlichet. De 2 Kronikenbeken beschrijven zeer datzelfde, dat historische, aber hier in Kjennichs is het beschreven van menselijke hinsicht, en een Kroniken van God zijn hinsicht. Als Doof zinje deed, en dat bekend, deed God aan vergeven en de zend uitlassen. En zo, van God zijn uitzicht, wordt dat gar niet erwähnt oder beschreven in Kroniken, wils dat uitgelast is. Aber hij laat dat in Kjennichs, zodat alle mensen dat zien kunnen. En God vergeeft Salomo ook. En also zijn zijn vele ook niet in de Kronikenbeken beschreven. Hij had veel vroegers klaar beschreven in Kjennichs, en dat geval God zeer slecht. God deed dat verdomme, zijn oorje weer doorjagen. En wat interessant is dat onmoralische en jetsendienst zijn vinger zich immer toe. Johan maakt dat zeer klaar, als hij zegt dat wanneer we zeggen dat we gemeenschap hebben met hem, aber in duisternis wandelen, dan doen we leer. Laat die niet verleiden. Wanneer du in zin leefst, dan kannst niet gemeenschap hebben met God. Dat is schuld. Aber door zijn zogenaamde christelijke leidermankens, die vergeven dat zij zeer geestelijk zijn, aber die leven in zin. Manchmal graf euch. Vorken zijn ze onmoralisch. En dag doen eenmaal sogar Christen den ondersteunen. Meer zijn niet duidelijk, aber dat is interessant dat mensen den ondersteunen. Aber die kennen niet, en doen ook niet. God hing hem licht vieren. Hij kent aan zeer goed. En met de tijd wordt door gerecht zijn. Er zijn 2 mannen in een schrift, wens zoals ik dat zei, die wonderbare gelegenheden hadden veel goeds te doen. En dat zijn de Simson en dan Salomo. Aber die hadden beide veel slag, God je Eva. En dat is zozeer schuld, wanneer een mens bijzondere fähigheid gegeven wordt, en dan dat niet voor dem Herr God brukt, durch zijn ganzes leven. Meer zo, wanneer einer wil een Everschrift over dem Salomo schrijven, dan wordt het dat zijn dat hij zelfs schreef in Prediger 2:17, daarom host ik leven, wils al die arbeid onder de zon weer mij schwierig, dan alles is
vergeefs en nust en verdrus. Salomo zijn Herrlichkeit wie een Herrlichkeit die verjanklich wie. Jezus zei dat zelfs. Dat bloemtje beziet dem weg, heeft meer Herrlichkeit als Salomo zijn Herrlichkeit wie. Zo zegt Jezus. Zoals een prediker zegt, dit laatste hier is zoals Salomo zijn begrafenisrede, wils nu zei wie in je spoelde Kjennichs, en dat is je spoeld wegen diesem Salomo zijn zin. Nu zijn we reden dat 13e kapitel in te gaan. We worden niet veel tijd spenden in dit kapitel en du weet vielleicht waarom. Dat is meestens historisch. We worden 2 Kjennichs novallen met ihre Kjennichs, een om andere, en taub, en daar worden manchmal 2 tegelijk zijn en zo wieder. Nu, dis jere boom, die nu en dat niet noordelijke Kjennichs de Kjennichs is. En am is nu een goede gelegenheid gegeven, dem ware Herr Gott te dienen. Aber am wir angst dat die noordelijke geslachten, worden zich verenigen met dat zuidelijke poort, want die worden naar Jeruzalem gaan door aan te bidden, en naar de vasten te gaan. En hij wil die 2 Kjennichs uit de een holen. Hij moet 2 goldene chalven, een staalt hij op in Samaria, en een in Bethel. Ik lees nu de eerste 2 vers, en dat 13e kapitel. En zij, dat kwam een Gottesman van Juda naar Bethel, der dem Herr God zijn woord. En Jeroboam stond er bij den altaar wierookstof te brennen. En hij, dat heet de Gottesman, schreef tegen den altaar, der dem Herr God zijn woord, en zei, O altaar, altaar, zo zegt de Herr God, zij, een kind wat geboren worden tot dooft zijn familie, dem zijn namen wordt Josia zijn. En op die wordt hij de priester van de hoogstede opferen, die nu wierookstof brennen op die, en mensenknokjes worden op die verbrand worden. Behuil nu, dat dit een profeet is, dem God geschikt heeft. Dat is God zijn profeet. En ik wil hier een beetje aanhouden. Dit wordt dan de Josia zijn, aber die deed niet regeren, maar bij 300 jaar later. Aber God deed hem nu aandienen, als die dat doen wordt. En we worden ook zien, dat hij een goede Kjennichs weer, en Juda heet dat. Hij deed voor 31 jaar regeren in Juda. De profeet, die tot die tijd profetieën deed, weer de Joel. Des Kjennichs Josia bracht een van de grootste erwekkingen naar de nation dat ze jemals hadden, während de tijd als de Kjennichs regeerden. We worden de erwekkingen bekijken, want we in de Kronikenbeken worden zijn. Die zijn niet in de Kjennichs-beken erwähnt, aber in Kroniken ja, wils de Kronikenbeken zijn van God zijn uitzicht geschreven. Een erwekking is immer van God zijn uitzicht. Mensen interesseren zich immer van nummers. Aber hoeveel zich daar werkelijk bekeren zum Herr Gott, gaan niet te talen, en dat is ook niet nedig. God weet, wanneer een werkelijke erwekking passiert is, en wer zich werkelijk bekeerd heeft. Aber daar weer dan tot die tijd een grote erwekking in Israël en in Juda. Nu, des profeet, deed hier jegen des altaar profetieën, en zeid, dat de Herr God een man verbrengen wordt, die zo'n altaren als dit vernichten wordt, en Jozua weer die dat doen wordt, en ook deed.
sünden Schuld. Sünde und Schuld wie des Meeres Blut, drohen der Seele mit Angst und Not. Gnade und Erbarmen durch Christi Blut, retten, erlösen vom ewigen Tod. Preis, Preis, Lobpreis, Preis den Erlöser voll Lieb und Huld. Preis, Preis, Lobpreis, Preis den er trug unsere Sünden Schuld. Schwarz ist die Sünde wie finstere Nacht, bringet dem Herzen viel Lach und Weh. Jesus, der Licht in das Dunkel bracht, wäscht unsere Herzen so weiß wie Schnee. Preis, Preis, Lobpreis, Preis den Erlöser voll Lieb und Huld. Preis, Preis, Lobpreis, Preis den er trug unsere Sünden Schuld. Derde en vierde vers. En denzelfde dag geeft hij een teken en zeid, dit is dat teken dat de Heer God gereed heeft. Check, de altaar wordt in twee rieten en dat alles dat erboven is, wordt uitgezet worden. En dat passeert, als Jeroboam hield wat de Gottesman zeid, de jegen den altaar geschreven had in battle, dat hij zijn hand uitstrijkt van dem altaar en zeid, neemt aan. Aber de hand, den hij uitstrijkt jegen aan, dreed op, zodat hij den niet kon terugtrekken naar zichzelf. Jeroboam weer bij den altaar als de Gottesman profeteerd. Hij weer door om een offer te brengen tot dat goldene kalf. Als de Gottesman voordig weer met zijn profetei, strijkt Jeroboam zijn hand uit jegen aan, dat weer dan aan te dienen dat zijn diener dem Gottesman zullen vastnemen en hem doodmaken. Aber als Jeroboam zijn hand uitstrijkt naar dem Gottesman, dreht zijn hand op, dat heet de hand weer gelähmt, zodat hij niet te brokken ging. En dat weer niet alles. Vijfde tot zevende vers. En de altaar reed in twee, en dat alles sched uit van dem altaar, zoals dat teken dat de Gottesman gezegd had, durch dem Herr Gott zijn woord. En de Kjennichs antwoord en zei te dem Gottesman, doe dem Herr Gott den Gott nu pragen, dat mijn hand mocht geheeld worden. En de Gottesman pragen dem Herr Gott, en dem Kjennichs zijn hand weer geheeld, en de weer, zoals de verheer weer gewast. En de Kjennichs zei te dem Gottesman, kom met mij met, en doe die zelfs opfressen, en ik word die belonen. De Kjennichs ended zijn zin zeer hastig als zijn hand verdreed, en pragen dem Gottesman dat hij veraanbeden mocht. Hij weer helpless zijn hand zelfs te helen. En de Gottesman deed dat, en dem Kjennichs zijn hand is geheeld, en nu wil hij dem Gottesman belonen. Aber zie wat de Gottesman zegt, achter de 10e vers. En de Gottesman zei te dem Kjennichs, wanneer du mij de helft van dien haben goud gevst, word ik niet met die en dien huizen aangaan, en ik word niet brood eten of water drinken en dien plaats. Dan zo wie mij dat aangekommandeerd, dat dem Herr Gott zijn woord, dat zegt, at geen brood en drink geen water, en go niet terug denzelfde weg als du kämst. En zo jenk hij op een andere weg, en jenk niet terug de lang dem nemelijke weg, als hij naar Bethel gekomen weer. De Gottesman wil niets te doen hebben met bezit en jetsendienst. Dit is mij zeer interessant. Dat is zo schoon, dat er zoveel reden is met Christen nu te deze tijd, dat we moeten proeven met alle mensen voor dich te komen. We moeten ons verenigen met zonen die niet en God zijn woord leven. Zo wordt gezegd. Daar wordt dan gezegd dat we moeten taub arbeiden, dat mensen kunnen beter afzenden als ze nu zijn. Aber ik zei u, vriend, wat helpt dat, wanneer mensen beter afzenden in deze wereld, aber dan voor de eeuwigheid verloren zijn? Ik meen niet te zeggen, dat we andere mensen verdammen zullen, woordelijk. Aber wat kan gerechtigheid met ongerechtigheid te doen hebben? Zei mij.
Seit wanneer kunnen licht en duisternis taub arbeiden voor mensen je natte? Dat jeet niet. Ik weet ans wat je kritiseerd worden, wie zullen je duldzaam zijn, zei ze. Ik wil jaren met alle mensen goedvoudig komen, aber God zijn arbeid proeven, bieden te stellen met zonen, die niet God zijn woord aannemen als God zijn woord, dat is mij zo als vergeefs. En niet recht. God heeft geen gevallen aan zo'n. Mijn arbeid is God zijn woord klaar uit te leiden, zodat mensen zich bekeren kunnen, en dan in geloven wassen. Dat is mijn opgave van Heer God. En wanneer anderen dat niet leven, dan kan ik mij niet met aan verenigen. Ik word vriendelijk zijn te allen, en waar ik met aan toe komen, wanneer en waar dat kan ten gode zijn, aber met aan proeven God zijn arbeid wieder te stellen? Nee, dat kan ik niet, zeg maar. En daar zijn ook veel christen die zo'n arbeid ondersteunen, die niet God zijn woord aannemen als God zijn woord. Hark, mijn vriend, eer du een radioprogramma ondersteunen deest, maak die zeggen dat zij de Bibel aannemen als God zijn woord, en dat die dat klaar en duidelijk uitleggen. Zij maar des Gottesman, die wordt niet eenmaal lang genoeg bij diesem Jeroboam blijven, vastbaar met aan te eten. Wat interessant is dat des Gottesman dan op een huisweg zich verleiden leidt van een andere profeet, Sod. Nou, hij is Jeroboam. Nou, zij, 33 en 34ste vers. Nou dit, draait de Jeroboam zich niet weg van zijn bezige weg. Aber deed waarde van de geringste mensen als priester aanstellen, wie immer wil, dem deed hij aanzien, en die weer dan een priester in de hoge steden. En dit weer een zin, door dem Jeroboam zijn huis, dat weg te nemen, en dat van een eed te vernichten. Nu komen we bij dat 14e kapitel in 1 Kjennichs, en dit beschrijft dan hoe Rehoboam en Jeroboam regeren deden, Rehoboam en Juda, en Jeroboam dan en dat noordelijke poort Israël, en voor Israël is dat de aanvang van dat beschrijven van de 19 Kjennichs in Israël. En daar weer niet één, die een goede Kjennich weer. Die waren alle bees. En Juda waren dat 20 Kjennichs. En 12 van die waren slechte Kjennichs, bloos 8, die een kon goede Kjennichs namen. Aber eindelijk bloos 5, die besonders goed waren. Am aanvang van dit kapitel is beschreven hoe de Jeroboam zijn vrouw naar de profeet Ahija schickt, wils zien zij krank weer. Ahija leidt aan dan weten dat kind sterven wordt. En je hebt dan ook een profetieung wat passeren wordt als je recht op Jeroboam zijn familie. 1 Kjennichs 14, 7e en 8e vers. Go, zei tot Jeroboam, zo zegt Israël, Heer God. Zend eenmaal ik die erheven deed van mank tot volk, en moek die de leider even mijn volk Israël, en reed dat Kjennichs weg van doof zijn huis, en geeft die een poort, en dag best du niet zo je wast als mijn deiner dooft, die mijn geboten hield, en mijn navolg met zijn ganse hart, alles te doen wat recht weer in mijn ogen. Zij waren dat dooft en zijn leven, dat moesten weer voor al die Kjennichs, niet bloos voor Juda, maar ook voor de Kjennichs en Israël. Jeroboam weer lang niet wat dooft weer je was, en God wordt aan ontzien zaten, dat heet aan en zijn familie. Also, wat passeert? 17e vers. En Jeroboam zijn vrouw stond op en verleed, dat heet van de profeet Ahija, en als zij in de verleef van huis kwam, stierf de jong. 19 en 20ste vers. En dat eeuwig van wat Jeroboam deed, hoe hij kriegen deed en hoe hij regeerd had, die zijn beschreven in dat boek van de geschichte van de Israël Kjennichs. En Jeroboam deed voor 22 jaar regeren, en hij stierf, en Nadab zijn zoon regeerde in zijn stad. Nu, in hem is zo, dat zal toch zeker beter zijn, en dat zedelijke Kjennichs met hem Rehoboam. Maar daar is geen oorzaak,
dat wordt de denken kennen. Nou allem nou, weer er ook veel godloosheid dat door passiert. Dat schijnt zo, dat de Sodomieten am land waren, en brachten dem Herr God zijn oorje op dat land en dat volk. 25e tot 27e vers. Nu passiert dat, en dat 5e jaar en Rehoboam zijn regieren, dat Shishak, de Egypte Kjenich, in Jeruzalem kwam, en neem dat schatz uit dem Herr God zijn huis, ook dat schatz uit dem Kjenich zijn huis. Hij neemt dat alles weg. En hij neemt ook de goldene schilder weg, die Salomo gemaakt had. En de Kjenich Rehoboam maakt messingschilder en een steed, en übergeeft die aan dem Hauptwächter, die de wachter weer über dem Kjenich zijn huis. Jo, des Ola Rehoboam vangt nu aan te verleren. Oh, hij proeft nog zeer brood te zijn. Als de goldene schilder weggenomen wordt, dan moet hij schwind messingschilder. En dan is hier waar beschreven dat door de tijd eeuwen, en dan ligt je terug weer en dat ganse land. 30 en 31 vers. En door weer terug, tussen Rehoboam en Jeroboam, de tijd eeuwen dat zij regeerde. En Rehoboam starf, en werd bij zijn vervoerders begroofd, en dooft zijn stad. En zijn moeder ernomen weer Naama, en Ammoniet. En Abijam zijn zoon regeerde, en zijn steden. We worden meer van dit reden loten. We worden de 2 Kjenichrijken navolgen. Also bij het nächste Mal Gottes Segen, meine vriend. Jesus weet versprach extrem, dat geeft hij aan zichzelf, en gebet en hij nu die, heeft hij op van die andere.